Oké, hey, hallo allemaal, welkom weer bij Star Wars The Uplay. Star Wars The Old Republic. Ik weet, ik zit nog steeds in de Drews, waarom? Omdat ik eventjes heb gekeken. En ik zit blijkbaar nog net ietsjes verder met een andere karakter. Onder andere heb ik hier nog een gesprek zitten. Ik moet tot het punt gaan dat ik warships moet neerhalen. Daar heb ik er eentje van neergehaald. Dus op het moment dat ik dat heb gedaan tijdens deze, dan wissel ik over. Maar dan moet ik dat er ook wel echt uitbewerken. Het wisselen. I understand your frustration, Jakaro, but there's only so much of your bluster I'm prepared to take. What's going on? Theron's been captured by the Revanites. Data from the Nova Blades hinted at the location of a Revanite safe house in Raiders Cove. We looked into it and were ambushed. Revan knew we were here. It looks that way. It's possible he may have sensed our presence. I couldn't say for sure. Whatever the case, I stand by my decision to not impede in Theron's abduction. And I know Theron would too. Now he's in a position to do what he does. We're talking about a seasoned SIS operative. If the Revanites took him to their base, he could learn a lot. Of course, if we're to make any use of that knowledge, we'll have to exfiltrate him all the same. Hopefully you fared better with the Mandalorians. Revan has a fleet of warships on standby. Of course. From examining the Nova Blades data, it looks as though they've been routing Imperial and Republic fleets here to Rishi. So the Empire and Republic are drawn into a full-scale battle, and whoever's left standing, the Revanites pick off. And we still don't know who we can trust. We need to interfere with the Revanites' plans, if not stop them outright. Yes, it's true. I was able to pinpoint several communications originating from another island. I'm told there's a Rishi village on the outskirts. I can't imagine they would resent our presence there. All right, let's not waste any more time. We'll set up shop there and I'll see if Revan prefers carbonite or cinders. Very well, Hunter. We have to assume Revan's expecting a resistance force now. You should expect to find patrols along the way. Nice. Okay. Even kijken, entropic. Even heel snel kijken. Alright, ready. Oké, we even met iemand spreken en daarna pas. Ik vind het best. Oh, wacht. Het is daar aan de zijkant. Ik moest niet helemaal hier naartoe. Waar heeft die trainer van mij ook nog wat dingetjes, maar daar ga ik op niet letten. Nou, oké. Ik heb de vorige recording niet in de juiste mapjes gedaan. Dat maakt niet uit.
En ik heb ook een klein foutje gemaakt in het gesprek, maar dat maakt niet uit. Normaal gesproken zou ik die droid vragen voor zijn opinion. Hier was ik definitief al geweest. Die bonus... Ja, dat ligt van. Als ik wel vanuit tegenkom, dan maak ik ze af. Kom ik ze niet tegen, dan... Rip. Dit is een manier hoe je heel makkelijk de characters uit elkaar kan halen. Niet alleen via de naam hier, maar ook via wat hij op zijn hoofd heeft. Het originele karakter heeft nooit een helm gehad. Die heeft hij voor mij wel op het begin opgehad. En het is dat ik een setting heb gevonden die kan afzetten. Die setting weet ik niet meer. Zo naar de deze hem altijd op heeft gehad. Oké, Revan afmaken, dat wordt hem toch wel. Maar kijk wat hier nog zit. Mob Revan overseer. You're dragging it out. Oh trouwens, dat voor 62 is niet het maximale. In dit gebied. Zometeen ben ik level 63 en dan weet ik ook wel van... Ja oké, dan wordt het ineens wel gedaan. Dan word ik wel ineens wel omlaag gehaald. Ah, dat is het dorpje hier met die vogels. You think the Rishi ever rent their homes to tourists? Tell me you don't want to come back next time we get a week off. More object. XP. Dat heeft geen dan ik door objects doe. You're new. Are you in charge here? We don't really operate that way, but I can act as that sort of figure if you require it of me. How might I help? What do you call this place? The village doesn't have a name. It's just where we Rishi live. Rishi or otherwise, anyone living here chooses when and for how long of their own accord. I suppose now that we've left Raiders Cove, you're going to start complaining about them instead of the pirates. You cleared the path well, and made a friend. I am called a Renkau. The other inhabitants on this island. Are you in contact with them? Do you know what they're up to? If an individual Rishi chooses to get involved with others, that's that Rishi's choice. Otherwise, we tend to see no reason to inquire. These other inhabitants, they have also kept to themselves. Strangely, their encampment appears to be segregated. One group looks like her, the other is less... intense. Imperial and Republic traders working side by side, but still wary of one another. This may provide an opportunity, either to extract atonement for their deception or to employ a little deception of our own. It's an opportunity to thin the ranks, is what it is. Your zeal for making heads roll never ceases to surprise me, D4. But don't worry yourself, it may yet come to that. I'll take a closer look at these Revanite camps. And we'll attempt to establish a better grasp of their activities. I hope we can establish where Agent Shan is being held. As do I. We, Rishi, would be grateful for your help around the village. If you choose to provide it, of course. Savor your travels. Alright. Rishi helpen, dat gebeurt uiteindelijk toch wel. Ja, nou word ik ineens level aangehaald, zoals ik net al zei. Hun helpen, dat is iets wat mijn andere karakter doet. Maar dan natuurlijk wel pas na de serie.
Op het moment dat echt het hoofdgedeelte van de serie afgelopen is, dan gaat hij met dit soort dingen doen. Dan gaat hij echt alle missies doen die hij kan vinden. En dat is dan even het belangrijkste. Voor nu gaat mijn goos hier gewoon daar naartoe. Het ziet eruit dat ik toen de tijd 2 afleveringen eraf gegooid of zo. Oh nee, ik had 1 aflevering eraf gegooid en toen had ik de andere had ik al opgenomen. Die heb ik daarna mogen verwijderen. Omdat er maar 1 aflevering ging. Dus ik ook iets aan, ja, what the fuck, dan doe ik dat maar liever van allebei gewoon even opnieuw. Om ze de vrije keuze te hebben van, gebeurt er meer dan 1 aflevering. Maar ik kon nog wel dat ik inderdaad allebei die bunkers heb neergehaald. Maar ik snapte ook niet dat ik in de eerste instantie die missie niet kreeg, want ik wist wel dat het gebeurde. Maar het zat dus denk ik nog na wat ik had gedaan. Dat zat na Flame. Dat was ik eventjes vergeten gewoon. Of na Torch bedoel ik. In principe dit is niet zo'n moeilijke missie. Dit is gewoon allebei de commandos neerhalen en daarna gewoon doorgaan. Mijn andere karakter heeft ook 4 mail trouwens. Dus dat is een beetje hetgene waar ik ook moet gaan letten. Dat ik eventjes die mail ga lezen in-game. En het geld dat dit karakter heeft, dat gaat ook natuurlijk naar mijn hoofdkarakter toe. Want ik kan me nog herinneren, toen ik in de eerste instantie dat was opgenomen, toen had ik een maximum van 300.000 credits. See this? Republic and Empire working together for a common delusion? This is why I don't believe in people. Dat zijn Imperial Forces. Dan heb je zo meteen het andere kamp, en dat zijn andere soort. Ik ga wel het aantal Imperials en dingetjes neerhalen. Bij deze. Ravenite Elite. Oh god. Oh. Ook echt een leuke missie.
Kom op, Revan uit Warrior. Nou, hoe doe ik die in de bonus? Zo dus. Daar begin ik eventjes mee dan. Ik wil gewoon even 3 schepen reprogrammeren. Ik bedoel, hé, waarom niet? Ik vraag me af wat deze dingen heeft. Ik kan zien, deze heeft het ook. Ah, hier. En dat is dan officieel mijn bonus. Op het moment dat dit karakter officieel Be patient, Sergeant, but be ready. As soon as we have word from Revan, our work begins. Lord Everest, sir. It's... You? I would have heard if there was a bounty out on anyone here. That could only mean we're found out. I suppose Darth Mar sent you to fight his battle for him. Seems his usual way. No, better still. You learned about us and thought Mar could be in on it. You're here on your own. We have the upper hand. When the Empire and the Republic come after you, do you really think it will end with the Revanites on top? I fight for that in which I believe. Should I perish in service to Revan's goals, so be it. You used to fight for something else you believed in. At least with the Empire, you stood a chance of having your efforts matter. If I may say, my lord, he does make a convincing argument. It does seem we've been less than a step ahead for some time now. Our position at our heels and in the shadows. You'll get no further resistance from me. I can't vouch for every last Imperial Revanite, of course, but I can speak for those present. Smart thinking, Sith. I'm going to send out a team to look into your claims about the Republic Ravanites. Could be you're onto something. Nice. Dan ga ik tegelijk door. Maar wat ik dus net zei over... tenminste wat ik net wilde zeggen. Is zodra dit karakter stopt. Als dit karakter echt stopt. Al het geld dat wat hij heeft. Alles wat het originele Drew karakter heeft aan geld. Dat gaat allemaal naar het volgende karakter toe. De Kiara. Want ik heb het idee dat zij er nog iets mee kan. Maar ik denk dat ik in de eerste instantie, en dat lijkt misschien wel waarschijnlijk ook wel het beste. En dat doe ik, weet je, dat ga ik nog ook heel snel doen. Maar het is actueel een stronghold kopen. Als ik dat nou doe op een plaats waar al mijn characters toe kunnen. Maar dat doe ik dan waarschijnlijk, dus zodra ik klaar ben hier op Shadow of Revan, dan ga ik dat doen.
Ik ook, dat heeft niet geholpen met waar ik mee bezig ben. En dit is weer de enigste elite van de Vandersgroep. Kom op, word een elite. Nice. Oké, troopers. Troopers zijn definitief dit dat bleek. Ik weet niet, want ik heb zelfs nog de trooper, de classline gespeeld tijdelijk. Ik heb geen idee wat ik hiermee moet doen. Ik wil je nog niet naar binnen. Ik maak even de kills af. We hebben nog maar 7 minuten de tijd trouwens. Eerst die vijanden. Zo, het XP-aantal vind ik iets te belangrijk, want zodra mijn character level 65 wordt, gaat hij natuurlijk meer XP, meer geld krijgen. Bij alles wat hij doet. Ook voor missies. En dat we doen dat ook deze level 65 gaan halen. Want op het moment dat ik een foutje maak in de volgende DLC, dan wordt het helemaal leuk. Want dan ga ik echt bij die laatste DLC echt alles mogen doen. There have been reports of skirmishes in the area. I want you to stay alert for anything out of the ordinary. Such as? By the stars! Be ready to fire on my mark! No, not on your mark. On mine. You've got Ivers' people. You've turned him against the cause. Whatever you think you've accomplished, you won't stop Revan, I promise you. You're gonna tell me where to find Revan. Sooner would be better than later, for your sake. I don't know where Revan is. Not for sure. But there's a stronghold. In the valley. It's where they took Theron Shan. I swear, it's the best information I have. And I can't ask up the chain, they'll only grow suspicious of me. Hit the trail, Captain. Don't care where you go, but you ain't staying here. Okay. I'm leaving. I'm gone. Lana, Theron's being held in a valley stronghold. Could be Revan is there as well. I'll have D4 see what the Rishi know about it. We'll work out a plan of attack once you've returned. Return to Lana Beniko. Oké. Op naar de village en dan heb ik daarna nog ongeveer 3 minuten.
Oké, kom op. Hier omhoog. I've never met a people quite like the Rishi. Pragmatic, accommodating, reasonable. If it wasn't for the climate, I'd consider staying. I haven't had any problems with them. So far. Always be at least a little guarded. Not the worst way to live, considering all the betrayal on display. As I mentioned earlier, I did acquire some information worth noting. Rishi observations surrounding the Revanite stronghold fit what we know. They're holding powerful warships on standby, and they're well protected. Revan actually intends to take on the Imperial and Republic fleets all at once. It's audacious, to be sure. We've been unable to reach the Imperial fleet nearing Rishi, but I can confirm from the Novablade's data logs that Darth Mar's flagship is among them. Guess I better get to cracking some Revanite heads. That's the spirit! I do like bounty hunters. Press on. Stall their ships if you can, and we'll do what we can from here to reach the fleet and lend support as needed. I'm no pushover, but you aren't joking. We do hope Agent Shan is recovered. Yes. Preferably alive. Now go show the Revanites, and, fate willing, Revan himself, why you are not to be trifled with. Oh ja, motherfuckers. Oké, ik zit nou bij de Warships missie. Oké, het is de bedoeling dat ik de dichtstbijzijnde neerhaal. En dat moet dan nog gebeuren tijdens deze aflevering. Anders klopt het type van andere karakter en anders ga ik mijn andere karakter niet in één keer niet in één keer naar voren halen. Thank God voor die brug hier, want dan kan ik hier tenminste makkelijker langs. Maar het zijn Revanites hier natuurlijk. Ik zit op het laatste gedeelte van deze opname dus. Even kijken. Dus het is voor mij zo meteen op mijn route. Een dun weggetje naar rechts. Die kan ik onder andere nemen. Zo moet ik zeggen, momenteel wordt het al even, het begint wel iets kouder te worden. Ik heb het actueel nu koud. En het wordt opgenomen op de 22e, 22 september. Ik was dus ook al bezig met deze. Ik heb deze waarschijnlijk al gedaan op mijn andere karakter, die bij missie. In principe wat ik ga doen, ik ga nu eventjes een warship neerhalen en dat zo. Met dit karakter kan ik altijd nog doorgaan als ik het wanneer ik zelf wil. Natuurlijk, als ik er wel tegenkom, als ik toevallig op mijn route zit, haal ik hem al neer, zoals die.
So we're not just fighting an army, we're fighting an armada. If you don't ask for a bonus, I will. Rustig maar, dat zal ik doen. Oké, dus was ik inderdaad degene die ik heb neergehaald toen de tijd. Ik weet het niet zeker, want ik weet niet welke welke is. Ik kan wel het gebied nog herinneren. In ieder geval, warship neerhalen is best simpel. En dan ga ik het erg simpel maken en dat is... ik stond buiten het gebied. En de reden dat ik buiten het gebied stond is omdat het heel erg vervelend is, het gebied. Kan best zijn dat hij hier of zo stond. In ieder geval, de reden die erachter zit is omdat het is nogal een vervelend gebied. Maar goed, volgende aflevering ga ik dan nog steeds schepen neer. Dan ga ik verder met Shadow of Revan op mijn eigen originele, officiële Drew karakter. Holy shit. Ik ga het erg simpel maken en dat is... tot de volgende keer.